Het is voor de mensen die meekijken heat nummer 20. De Gentiaanstraat tegen Apeldoorn Noord. En een zeg maar spontaan opgekomen deelnemer, namelijk de organisatie van Drakenboot zelf. Zo. Nee, is goed. Ik film gewoon niet met.
Goedemorgen. Maar dat is best. Waarom? Zo, wat Hey. What the hell? Nice. Ja, nice. 793. Dat is de tijd.
Heh.